Goeiedag iedereen, welkom bij de allereerste aflevering van... Ja, hoe moet je het zeggen? GTA 5, de storyline. Ik ben al razend benieuwd naar deze spel. Ik ben al een beetje verder gekomen. Ik heb geen andere opnames gemaakt, omdat ik eerst wilde kijken hoe dit spel werkt. Ik heb een pas net en we kunnen ook online spelen. Als jullie dat willen, kun je dat doen. Maar we gaan eerst een potje rijden. Even kijken. Ik hoop dat jullie me goed kunnen verstaan met de nieuwe microfoon. Even kijken. We moeten naar de M toe. Onze allereerste missie voor vandaag. En als jullie online willen, dan moet jullie even het zeggen. Dan moet ik even een paar mensen hebben die ook de Xbox One hebben. Als jullie dat hebben en zin in hebben om met mij te spelen, ik hoor het graag. Nou, wat gaan we doen? We gaan eerst heel veel auto's een beetje inhalen. We gaan onze eerste missie doen. Ik kan niet zo goed rijden. Gaan we deze vrachtwagen even in roosteren. Als jullie online willen, dan moet je het gewoon zeggen. We gaan een leuk avontuurtje beleven. En ja, als jullie ook een storyline zelf verzonnen willen, het kan. Maar zonder mods en dat soort dingen, dan gaan we gewoon een paar mensen vragen. En dan gaan we gewoon wat leuks verzinnen. Nou. Ik hoop dat jullie zin hebben door vast een duimpje omhoog. Abonneer op deze leuke kanaal. Goed. Rot, busje. Busje, haal mijn tasje even vast van die auto. Wil met me dansen. Nou, Danny, wat kun je fantastisch zingen. Nou, fantastisch. Nou. We zijn een beetje aangekomen bij onze eerste missie. Nou, ik kan een beetje Engels, dus hij zegt van je kunt je auto in de parkeergarage neerzetten en dat soort dingen. En ja, nou. En we kunnen slapen en we kunnen ook onze game server doen en we kunnen ons verkleiden en dat soort dingen. Ik weet een beetje, ik heb ooit de PlayStation 4 gehad. En ja, die ben ik niet verloren, maar die heb ik verkocht omdat ik toch de Xbox ietsjes fijner vind spelen dan, ja, dan dit. Nou, we gaan onze eerste missie. Even kijken. Nou, ik ben benieuwd wat de missie is. dit is ook een 18 plus spel, dus ik ga ook deze sommige dingetjes screen even zonder filteren en dat soort dingen. En dat jullie het niet zien wat jullie zien. Nou, we gaan Jimmy een beetje helpen, want hij zit weer in de knoei. Hij zit weer in de knoei, echt verdiepen, Jimmy, echt, hoe krijg je het er voor elkaar? Hoe krijg je het er voor elkaar om weer in de bak terecht te komen? Nou, in de bak niet, maar in de problemen. Nou, Franklin gaat ook mee, of oh nee, dat is Michael. Even kijken. Gaan we hier af? Ik moet even wennen aan de besturing nog steeds. Ja, want je speelt niet meer met de PlayStation, dus je moet een beetje even wennen. Maar goed, even kijken. Ja, wat de bedoeling is, we moeten volgens mij achter de vrachtwagen aan en hij springt erop. En wij moeten dan iemand neerschieten en dat soort dingen. En dat moet kleuren volgens mij. Sorry! Mijn fout, ik let er niet op. Ik praat tegen jullie. Ik kan niet twee dingen tegelijk. Ga eens aan de kant auto. Nou, even die auto even inhalen. Goed zo. Goed zo. Ik kan een beetje rijden, maar ook niet heel erg goed. Even kijken. Het stormt ook heel erg hard buiten. Ik neem ook deze op zondag. En hij is...
Oeh, dat was geen slimme actie. Nou. Achter die vrachtwagentje aan. Nou, even heel hard ook crossen. Nou, gaan we hier af. Gaan we hierheen. Gaan we hierheen. Hoppa. Oké, okay, ik kom maar achter die. Ga dan. Goed zo. Moet een beetje kijken of hij niet in een probleem komt. Goed zo. Gooi hem maar lekker eraf. You know who you're stealing from? You're pirates, you know that? Get the jump on him, Frank. Knock it up, you thieving prick. I just know trying to kill me, man. Get away from him. Hey, shoot that motherfucker. Kan hij goed schieten? Goed zo, Danny. Je kunt het wel. Maar even concentratie even houden, want... Goed. Danny, je moet God niet erbij halen. Kutbus. Ja, ik moet hard crossen. Goed zo. Ga jij iets van de straat of jij? Hoppa. Nou. Moet een beetje wennen aan de controle nog steeds. Goed. Gaan we terug. Onze auto is helemaal naar de tering. Oh, helemaal naar de kloten. Helemaal naar de kloten. Helemaal. Zo jammer dit, dat je dan... Oh, eerlijk niet. Dan moeten we hem repareren volgens hun. Nou, dat wordt nog een leuk kawaitje. Nou, als jullie nog iets leuks hebben of wat dan ook, of ik moet online spelen, gewoon zeg in de comments en ik doe het voor jullie. En wij gaan hier een beetje even smokkelen als het mogelijk is. Ja. Dan gaan we even smokkelen. Ik weet sommige ingangen van de PlayStation 4, dus dat speelt weer. Even daarheen. Even deze auto even repareren. Nou. Nou, Michael gaat eruit. Franklin neemt het over. Samen met Jimmy, of weet ik veel hoe Jimmy, of weet ik het allemaal hoe hij heet. Nou. Oké, we kunnen en naar een ander personage heen gaan. Dus nou. We hebben nu Franklin. We hebben Michael. Hebben we. En nu alleen nog Lester. Lester is ook een goede kerel. Nou. We gaan onze auto nu maken. Nou, ik hoop dat jullie het leuk vinden. Ik ga even een glaasje drinken even pakken. Zo, Amanda's Great Raid. Nou, dat ben ik niet. Dat zo heet, Amanda's. Nou, ik wil gewoon een naam van iemand. Vrij maken, ja, Amanda. Nou, dubbel overkoppeling. B. Oh,
kan maar 2000 euro maar. Yes. Luister, jaloers. Nou, als jullie een politie wilt, dan moet je het ook zeggen, want ik heb ook op de PC, heb ik ook nog politie. Dus we kunnen daar ook spelen, moet ik alleen helemaal weer installeren. Als iemand weet hoe dat moet, die kan dan even een privéberichtje naar me toesturen. En ja, als je weet van hoe wat, graag. Want ik ben ook zo iemand van die alles moet opzoeken op YouTube. En dat je dan een crash krijgt van oké, heb ik nou alle updates gehad en zo. Maar goed. Maar we gaan deze missie afmaken en dan is het alweer tijd om weer te vertrekken. De stoplicht. We hoeven eigenlijk nooit te stoppen, maar bij die stoplicht moet je wel even gaan stoppen. Oh, auto, wat ben je toch aan doen? Stomme auto's. Ja, dat heb ik ook al met online. Sommige auto's gewoon letterlijk en goed lekker verkeerd rijden. Hier. Kom, rij door. Oh, zo jammer dit. Verdief inhalen. Als jullie even kijken. Wat wil ik ook weer zeggen? Ja, eigenlijk niet veel. Zo jammer dit, hè. Zo jammer dit. Even kijken. We gaan de volgende aflevering hiermee verder. Ik weet niet wat jullie nog meer willen zien op deze kanaal, maar als jullie de Sims 4 leuk vinden, moet je er even zeggen. Hoe leuker het deze kanaal wordt, hoe fijner. Als jullie het leuk vinden en ik leuk vind, vind ik het prima. Want dit GTA 5 vind ik ook leuk. En als jullie... Ik vind het een hartstikke leuk spel. Geniaal. Ik hoop dat in 2000 dit jaar eigenlijk de GTA 6 ook komt. Want dan kun je zo snel mogelijk afmaken wat je nodig hebt. Zo kun je daar een beetje op ingaan. Or we could just like shop it, you know? No. Play darts or get our drink on. Strip clubs. Come on, dude. I get real crazy. Yeah, I got your number. No. Toen hadden we de missie gehaald. Yes, hij slaat er nu op. Nou, bedankt voor het kijken voor deze nieuwe aflevering van GTA 5. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. En tot de volgende aflevering.